Zijn ze klaar? Geen idee, we hebben een kanon. Maar zijn ook de confetti kanonnen klaar, Bart? Ja. Zijn jullie in de rij lang in het tellen van ons dan? Ja! Ja? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Dus je kunt ook doneren voor deze mooie, goede doelen. Wij zitten heerlijk in het zonnetje, Sabrina, bij de avondvierdaagse. En hier op het podium zitten een aantal deurdouwers. Ja. Jullie bestaan 22 jaar. En wat doen jullie hier in godsnaam bij de avondvierdaagse? Nou ja, wij zijn de deurdouwers inderdaad 22 jaar. Ja, wij zullen de deurdouwers niet zijn als we een of ander uniek idee weer opofferen om ons 22-jarig jubileum te vieren. Ja, en wat houdt dat jubileum dan in, wat jullie hier doen? Voor nu, ja, het is jammer dat gisteren het weer een beetje tegen zat. Anders hadden we gisteren gestart. Maar nu starten we vanavond en gaan we door tot vrijdag met fietsen, lopen. En zo proberen we geld in te zamelen voor twee goede doelen. En die doelen zijn? Stichting Met Je Hart, gemeente Drimmelen en Stichting Leergeld, gemeente Drimmelen. Hele mooie doelen. Ja. Die hebben jullie uitgekozen? Ja, samen met de avondvierdaagse. Oké. Hey, en ik zie hier een aantal deurdouwers flink aan het deurdouwen. Betekent dat de deurdouwers hier allemaal aan het trainen zijn al die avonden? Of wat moet ik me daarbij voorstellen? Het is een beetje wisselend. We hebben van tevoren kunnen mensen zich inschrijven. Als een groep van ongeveer 6 man konden ze een attribuut afhuren. Maar ja, zolang dat er niemand op zit, ja, dan is het aan de deurdouwers om hem te bezetten. Dus hij moet constant bezet zijn? Ja, we willen sowieso dat een van de attributen bezet zijn door wie dan ook. Wie dan ook. Ja. Dus jullie roepen straks mensen op van wil je komen fietsen, lopen, spring erop, zeg maar. Ja, dan gaan we straks proberen om mensen hier naartoe te trekken. Meisjes, wat is de bedoeling? De bedoeling is dat jullie wat geld doneren. En dat jullie hier vrijwillig op de fiets stappen of op de loopband. En dat jullie voor die twee goede doelen dat geld binnen fietsen of binnen lopen. We hebben wel een aantal vrijwillige bijdragen al gehad. Ook van een aantal mensen die zeggen van nou weet je, ik stort wel geld, maar mij niet gezien. Ja? Weet je, die vrijwillige donaties zijn natuurlijk van harte welkom. Ja, en dan mogen een van onze leden erop. Ja. We zullen eens even gaan kijken hoe het hier gaat, vind je niet? Ja. Want ze zaten er net toen er nog geen camera was een beetje te mopperen. Ik ga eens met een van die mannen ga ik eens even praten. Bart, jij bent hier al even bezig. Hoe lang? Nou, deze fiets nou 7 minuten. Dat is langer, maar ik moest opstaan, Jan, hè, voor jullie. Jij moest in beeld, hè? Wij wilden zien hoe dat jij aan het fietsen was, hè? Ja, hij valt niet tegen, toch wel? Nee, zeker niet. Je hebt een goede kaart, hè, want de zon schijnt zo op mijn gezichtje. Jij zit hier gewoon te zonnen. Ja, gewoon zweten. Dat doe ik overdag nog niet eens. Hé, hey, maar Bart, jij bent voorzitter van de deurdouwers. Ja? Jij moet er wel heel trots zijn dat jullie dit in ieder geval aangaan, dit initiatief. Niet te lange zinnen, helemaal aan de boek aan de zuurstof, maar nee, dat klopt. Ik ben hartstikke trots op ons ploegenskind, op onze vereniging. Ja, geen ene oude daging is te groot eigenlijk, we doen het gewoon. Om 8 uur sluiten we af. Oké, en is dan ook al de check uitreiken? Ja, ja. Oké. Ja, en dan vanaf 8 uur dan start het zomercarnaval, zeg maar. Dus dan wordt het overgenomen door een andere organisatie. En mogen ze dan van de fietsjes en van de loopband af? Ja, ja, dan mogen ze er vanaf. Horen jullie het? Vrijdagavond 8 uur. Dan gaan we eerst naar de huis, hè? Stambaan. Ik moet zeggen, Drimmelen, Stichting Leergeld en Stichting Met Je Hart. Twee fantastische stichtingen die hele mooie dingen doen. Voor aan de ene kant de jeugd van de mei en aan de andere kant de eenzame ouderen van de mei. Oh, die komen niet zingen. Die komen zo fanatiek naar buiten lopen. Stoet je vol? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hoppa! Jullie moeten bij de penningmeester zijn voor de donatie en hij moet gaan zingen. Handjes in de lucht, mensen! In de wind. Geen enkele man die
de liefde bij haar vindt. Maar mij is het gelukt vannacht, ja ja! En dat had ik nog. Raad als spijtbaar zijn die handen! Mag ik je zoenen, want je bent zo lekker ding. Als ik een keer naar je kijk, krijg ik een. Mensen, hoe gaat die boven? Gaat boven goed? Je doet met mij, oh lieve schat, na deze nacht ben jij van mij. Mag ik je zoenen, want je bent zo lekker ding. Hans, u nog een lekkere fruitschaal, hè? Bruine fruitschaal! Is al 10:30! Zal ik een woord voordoen, maar de meesten krijgen niet meer dan een zoen. De concurrentie is elke avond groot. Hal op je slaapt, weer elke avond rood. En bijna niemand kan haar krijgen, maar het lukte me vannacht. De meeste mannen staan bij haar in de rij. Ze zijn er elke avond als de kippenwaai. En maar mij is het gelukt vannacht. Ja mannen, zijn we er klaar voor? Mevrouw boven op het balkon. Mag ik je zoenen, want je bent zo lekker in. Als ik een keer naar je kijk, krijg ik al zin. En nee, je weet niet wat je doet met mij. Oh lieve schat, na deze nacht ben jij van mij. Mag ik je zoenen, want je bent zo lekker in. En mag ik morgen weer, ik hou me niet meer in. Want in nacht met jou zou ik een moord voor doen. Maar de meesten krijgen niet meer dan een doel. Sander, komt je! Mag ik je zoenen, want je bent zo lekker in. Als ik een keer naar je kijk, krijg ik al zin. En nee, je weet niet wat je doet met mij. Kom nou eens, waar zijn die handjes? In 1, 2, 3! Mag ik je zoenen, want je bent zo lekker in. En mag ik morgen weer, ik hou me niet meer in. Want in nacht met jou zou ik een moord voor doen. Maar de meesten krijgen niet meer dan een zoen. Want in nacht met jou zou ik een moord voor doen. Juffrouw, kom op mijn kom! Deze was voor u! En natuurlijk voor een week met je hart, mensen. Ja, komen eraan. Ja, wij zijn Stichting Met Je Hart, die komen er nu aan. En Stichting Leerveld. En gisteren was het prachtig in de Amaral. Met dank aan Mary en Anton ook. Heel mooi om de ouderen met de jongeren te verbinden. Geef ik de microfoon eerst heel even aan Ilse van Stichting Met Je Hart. En die is, ja, wordt nog door andere mensen vertegenwoordigd. Maar hier geef ik jou de microfoon. Dankjewel. Ik zal eerst even kort vertellen wat Stichting Met Je Hart inhoudt. Wij zetten ons in voor de eenzame zelfstandig wonende ouderen. En wij proberen elke maand ontmoetingen te organiseren voor deze doel. Dank je, Ilse. Meneer Jansen van Stichting Leergeld. Beste jongelui, geweldig om jullie hier te zien. En ik vind het een hele knappe prestatie in dit slechte weer toch aan deze beleving te doen. Sportief zijn en Stichting Leergeld is eigenlijk hetzelfde idee toegedaan. Alle kinderen moeten mee kunnen doen. En daar zorgen wij als Stichting Leergeld zo goed als we kunnen voor. Zodat alle kinderen met jullie sport kunnen doen, kunnen wandelen, fietsen enzovoort. Applaus voor de deurdouwers. De donaties komen nog steeds binnen. Dus dit is even het tijdelijke bedrag voor nu. Dus alsjeblieft,